Zowat de hele Frieske sportvrouw is juist de jongen aanwezig bij het sporthalen in het complex van Sportstad Heerenveen. We joggen bij gelijk stopkeertser en PC-kening Gert-Anne van der Bos maar zijn maten, shorttrekrieder Shinky Knecht, Bob de Vries van reetriedploeg BAM en vierjapper Bart Helmholt. De hele Frieske top liek het verzintwurgen, maar als we goed ziekje missen we een peer grutte nam. Want wij binnen de nomineerden Sven Kramer en Irene Wust. Nee, die liet het afwitten. Maar Rek zonder Harm keert het feest gewoon terug. Het sportjaar 2010, daar gaan we op terugkijken. Het was natuurlijk een fantastisch sportjaar met Olympische Winterspelen, met een WK voetbal. Maar wat heeft het sportjaar allemaal opgeleverd voor de Friese sport? Dat is de grote vraag en die gaan wij de komende 1,5 uur beantwoorden. En dat gebeurt dus zonder de winnaar van Verliezen Sven Kramer. Maar wel met topturner Epke Zonderland en Monique de Vries. Wereldkampioen karten en lid van Formule 1 raceteam McLaren. Gewoon wij wordt er toch zijn team 4 uit de buurt van de Parsen houden. Maar hij krijgt de titel sporttalent van het jaar en voor deze bijzondere gelegenheid wil er dus wel even te woord staan. Ik vind het leuk dat het publiek ook hier in Friesland mijn sportresultaten waardeert en mij tot sporttalent 2010 heeft uitgekozen. En dan is het tijd voor het grote moment. Nomineerden binnen Epke Zonderland, Bob de Vries en Sven Kramer. Maar het publiek bepaalt de einduitslag. Dames en heren, de sportman van het jaar 2010 is Epke Zonderland. Op een ei Epke en dus werkte Sven. Want in 2009 winnen beide nomineren voor sportman van het jaar. En ik pakte Zonderland de eerste prijs. Ja, ik beide keren onverwacht, maar deze keer ben ik weer verbaasd. Vooral Sven Kramer, ja, die is tegen toch wel bovenuit hier het idee. Dus ja, ik wie er helemaal mee bezig. Ik dacht, nou mooi, ik ben genomineerd, ik genoot van de Joon. Ik ben onder de indruk van het evenement, hoe groot het is. Maar ja, dat ik hier net verwacht dat ik daarmee de trofee in handen kon staan. Bij de vrouwen wint de aanwezige Irene Wust. Beste sportploeg wordt de BAM Reetriedersploeg.